Bij Empatec tomatenkwekerij in Wier binnen zo'n 2013 al 100 mensen al regulier werk helpen. Hoe kan dat zo'n succes wezen? Ik denk dat een belangrijk onderdeel daarin is dat wij in feite toen de wet werkende vermogen, Rutte 1 in 2012 al op tafel kwam, voort de zaak bij de kop pakt, maar uw gemeentes en sociale diensten zijn, wat komt er nou op uw zou? Wat er op uw zou komt is dat heel aantal mensen straks in de participatiewet komen en net meer in de Waarjongen winnen SW. En daar wilden we wat mee. En dat hebben we farmjoen in het project, dat was toen nog het project Pastiel. En het was geweldig succesvol. Doet de participatiewet hier invierd waard, winnen ze de kleer voor en zagen ze een voorsprong op andere sociale werkverzinnings. Mooi en oor binnen er in de 10 gemeentes van Empatec tussen de 400 en 600 van de 1000 mensen uit de uitkering komen. Via Pastiel komen ze bij een van de 12 vakbedrijven van Empatec. Sommigen hebben een hele grote stappen te doen. Die moeten weer leren op tier te komen. Die moeten weer leren om elke dag aan het werk. Die moeten weer conditie opdoen en alles. Nou, en om weer in tempo te komen werken. Daarvoor hebben wij ook speciaal een padregistratiesysteem hebben wij hier in onze kas. En dat is ook, in de tuinbouw is dat ook normaal. Daarmee kunnen ze alle oren registreren als er vooruitgang in zit en eventueel wat verbeteren. Zo komen de mensen goed daaruit op de arbeidsmarkt.